Ja, die Pape Moussa Fall, ook een reizige spits toch wel. Als je die in het luchtruim kan bereiken. Als je die echt als target spits kan aanspelen. Hier Beni Yangba. Ook geen kleintje trouwens. En goede voet ook. Beni Yangba. Nog altijd. Het wordt wat moeilijker en hij scoort hem toch. De goal van Victor Beni Yangba. Kijk eens aan. Houdt nagenoeg de hele ploeg van Seraing aan de praat. Heel stil in het stade du Perret. Iedereen met verstomming geslagen dat hij toch zomaar kon trappen in de korte hoek. Met 2-3 mensen waren ze daar aan het verdedigen. En toch geraakt die bal in de korte hoek voorbij Lucas Margueron. En na 16 minuten voetballen. Slechte bal dit. Akpan. Mooi gecombineerd weer. Akpan gaat door. Veel volk aan de tweede paal. Akpan nog steeds. Oh, is er een fout van Chibaba gemaakt. Wel degelijk aan de schouder en het shirt getrokken van Akpan. Die krijgt een gele kaart. En Seraing. Al minuten later een penalty. Akpan. Ja, domme fout hoor. Trekt hem echt neer. Domme fout dit. En dan ben ik wel eens benieuwd wie de penalty voor zijn rekening gaat nemen. Want kan hij toch zijn gram halen? Wordt het de derde keer goede keer voor Koskaretsas? En wordt het vooral na 26 minuten voetballen 0-2 voor Jong Genk. Belangrijk moment dit. Hier is Karetsas en deze keer plant hij de bal tegen de netten. De 11 meter omgezet. En bij Seraing gaat het nu van kwaad naar erger. Nog altijd. Eerst victory Beni Yangba. En nu de penalty toch feilloos omgezet door Konstantinos Karetsas. Die zijn vijfde doelpunt van het seizoen maakt. Nog altijd piepjong. Dat mag ook een keertje. Ook al wordt er vaak verwacht dat Jong Genk heel verzorgd uitvoetbalt van achteruit. En daar is de goal. Daar is de 0-3 in de Malaise. Helemaal. Het is helemaal compleet dit. Een totale deconfituur. Het is triest om te zien. Maar wat er hier allemaal gebeurt op het veld van Seraing in de Malaise. Kijk eens hier wat hier allemaal gebeurt. Margueron. Ongelooflijk dit. Dit komt er dan ook nog eens bij. Met Karetsas. Als ze die wat ruimte gaan geven, dan ga je in problemen komen. Hier is Karetsas, die gaat er vandoor. Karetsas nog steeds. Karetsas blijft aan de bal. Oh, en ze hebben alle moeite van de wereld. Bijna een bal tot bij Adedeji. Poef. Geloven ze er überhaupt nog in om er nog iets van te maken in die tweede helft? Misschien niet, want bijna de 0-4 van Van de Perre. Akpan tegen Kilota. Dit is eigenlijk een van de enige weinige keren dat een lange bal tot iets gaat leiden. Maar er wordt niet gescoord. Toch wel. Toch het doelpunt van Seraing. En het is invaller Sekbe die het doelpunt weet te maken. En wat is er dan nog mogelijk met nog net iets meer dan 20 minuten op de klok in het Stade du Perret. Eén keer een goede lange bal die leidt tot doelgevaar en tot een trap naar de goal. En even leek het alsof ze dus inderdaad nog een doelpunt konden afwenden, Jong Genk. Maar Désiré Sekbe weet dan... Want hij, een van die pionnen die al reeds na een half uur in het veld werd gedropt door een baie leien. Hier is nu wel Karetsas. Opletten, Karetsas! Oh, wat een parade van Lucas Margueron. Maar plots opnieuw de vlam in de pan, zullen we maar zeggen. Val kopt weg. Akpan kopt hem tot bij Van de Perre. Karetsas. Trap naar de goal van Adedeji. Margueron opnieuw. Val kopt door. Oh la la. Penders moest zich toch maar even uitstrekken. Mangel heeft daar echt wel last. Maar hij moet rechtveren van zijn ploegmaats. Komt de nieuwe bal. Tremoulin kopt. Penders claimt. En hebben we het dan gehad in de wedstrijd? Einde van de partij. Het zit er helemaal op. Jong Genk boekt een derde zege in de vier recente wedstrijden die de Jonkies...